Curaçao Journaal, vers van de pers. Hilbert Elskamp van de SVB Nederland, jullie zijn op Curaçao, welkom. Wat is het doel van jullie bezoek? Nou, het doel is om rugbaarheid te geven, bekendheid te geven aan een project. En in dat project willen wij informatiesessies houden in het gebouw van de SVB Curaçao. Ja. En daarin willen we mensen benaderen die in de toekomst een pensioen gaan krijgen vanuit Nederland. AOW, dat is iets anders dan de AOV die hier is. Mensen die in de toekomst dat gaan krijgen, die willen we gaan informeren over hoe die procedure werkt, hoe je moet aanvragen, wat van belang is voor dat pensioen. En aan de andere kant willen we mensen benaderen die misschien al een pensioen hebben en vragen hebben over hun pensioen. Dus willen natrekken wat er aan de hand is, waarom het bijvoorbeeld nog niet uitbetaald is. Die mensen willen we 1 op 1 informeren op die 2 avonden. En dat is op 6 maart en op 7 maart om 4:30 in het gebouw van de SVB Curaçao. Oké. Mensen die in Nederland gewoond, het gaat om mensen die in Nederland gewoond hebben, daar gewerkt hebben en nu op Curaçao wonen. Kleine correctie, het is al voldoende om in Nederland gewoond te hebben. Gewoond te hebben? Ja, dat is al voldoende. Dus eigenlijk heel veel mensen, want er zijn veel mensen op Curaçao die 1 of korte of langere tijd in Nederland hebben gewoond. Ja? Als je gestudeerd hebt, geldt het dan ook voor je? Onder bepaalde voorwaarden. En daarvoor moeten mensen dus echt langskomen. Ja. Het is maatwerk, het is iets wat echt heel erg individueel is. Dus ik kan niet zo een uitspraak doen van nou ja... Dan voor die geldt het wel en voor die geldt het niet? Nee, dan moeten we echt... de bedoeling is dus dat we eerst een kleine uitleg geven over die wetgeving. En het is in het papiaments. Daarna willen we het nog even een beetje verdiepen. Wat is van belang? Waar moet je op letten? En daarna willen we met die mensen in gesprek gaan. Zodat mensen hun eigen situatie kunnen aanbrengen. En dat wij met een aantal deskundigen een goed advies kunnen geven. Dus heb je in Nederland gewoond, woon je nu op Curaçao. En vanaf welke leeftijd is het interessant om langs te komen? Ja, in principe is het gewoon interessant als je na je 17e in Nederland hebt gewoond. Dus ook voor mensen die nu nog lang niet in een pensioen denken. Nee, ik denk er helemaal nog niet aan. Nee, daar ben je veel te jong voor misschien. Maar in ieder geval, dus, ja, als je gewoon wil weten waar moet ik op rekenen later, ja, dan kom dan gewoon langs. Oké, en ook voor de mensen die dus bijna tegen hun pensioen zijn of hun pensioen al hebben. Ja. En dan gaat het vooral om als ze vragen hebben van ja, hoe zit het nu precies met het pensioen? Er zijn regels waar ze misschien niet aan denken. Ja. Dus het is echt een open 2 bijeenkomsten waar mensen vragen kunnen stellen. Absoluut, ja, dat is de bedoeling. En je zei het is in het papiament, maar het is, als mensen vragen in het Nederlands hebben, kunnen ze ook terecht. Ja, het is absoluut. tweetalig. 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 Ja. En ook als je nog nooit aan je pensioen gedacht hebt, kun je gewoon langskomen. Ja, ik zorg dat het drinken is en misschien nog wat te eten is. Dus dan kom vooral nog langs. Één keer de data? 6 maart, 7 maart om 4:30 in het gebouw van de SVB Curaçao. Dat is op de Pater Euwensweg 9 in Willemstad. Iedereen kent het. Hartstikke mooi. En als mensen nog informatie hierover willen weten? Ja, je kan altijd naar mijnsvb.nl. Daar zijn dingen terug te vinden en we gaan ook op de website van SVB Curaçao informatie zetten. Oké, en dat komt de komende dagen? Ja, en we zijn hier ook deze week om vooral veel bekendheid te geven. Dus we gaan ook langs kranten en tv-stations om vooral die boodschap uit te dragen. Mensen zullen het blijven zien. Hartelijk dank voor de uitleg en succes. Jij bedankt.